Van Jude, mening na Marilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Wan kring consensie, no vrede voor digge. Ah, mooi. Een rein verleten vreest geen strubbelingen. Laten we naar het spreekwoord kijken. Wat me opvalt aan dit spreekwoord zijn natuurlijk de twee woorden kring consensie. Consensie vertaald is geweten en kring vertaald kan verschillende betekenissen hebben. Het kan als werkwoord gebruikt worden, dat betekent schoonmaken. Daar heb ik al eerder eens een filmpje van gemaakt. En het kan ook betekenen helder of rein. Reinheid staat best wel hoog in het vaandel bij Surinaamse mensen. Niet alleen maar letterlijk, maar zeker ook binnen de cultuur is dat belangrijk. Je ziet het ook terug in bepaalde woordcombinaties, zoals krinaai, helder zicht, ki ede, kring ete, nog goed kunnen nadenken of goed geheugen hebben. Laten we eens kijken naar het woord wat consensie kijken in combinatie met kring. Een kringconsensie, een goed geweten. Het tegenovergestelde daarvan is consens van fong. Niet kunnen leven met een bepaald gedachte. En dat is voor vele mensen natuurlijk ook wel erg van belang. Dat je naar eer en geweten kan handelen met mensen in binnen bepaalde situaties. Want kringconsensie, no vrede voor digge. Ah, mooi. Een rein geweten vreest geen strubbelingen. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tangong!